Erik van Asselt, goedemiddag. Wat betekent het EK voor jou en je team? Nou, het EK is natuurlijk een wedstrijd waar je natuurlijk het hele jaar naartoe leeft. En ook gigantisch voor moet strijden om te komen. Ja, wij zijn natuurlijk vorig jaar Europees kampioen geworden, dus dan mag je automatisch erheen. Dus bij deze zijn we er natuurlijk ook, om onze titel te verdedigen. En ja, als je over een verwachting mag spreken, denk je dat je die titel weer kan pakken? Ja, die kans is aanwezig, maar iedereen is momenteel gewoon hartstikke goed en sterk. Dus het is gewoon afwachten. Maar we gaan er zeker voor. Heel veel succes, dankjewel. Dankjewel.